Jullie zijn de eerste. Waarom zo vroeg? Ja, wij zijn hier eigenlijk altijd de eerste. Proberen we in ieder geval te zijn. En ja, dat is om praktische redenen, om een goed plekje op de camping te hebben natuurlijk. Maar het is ook zeker om nog een extra dag te kunnen genieten van Pinkpop. En we hebben ook de tijd gewoon hard nodig om het naar onze zinnen te hebben. Ja, we hebben het hier geweldig. Het is hier altijd geweldig om een dag eerder te kunnen zijn en een extra dag mee te kunnen maken. Genieten van het weer, daar hebben we geluk mee. Genieten van wat er voorbij komt aan mensen. Het is altijd leuk om een praatje te maken met de mensen. Dus, en jullie slapen hier ook straks op deze plek? Ja, slapen. Als het goed is dat niet nodig. Meestal is het zo gezellig, hè? Er komen zoveel mensen hier op af. En ja, we kunnen een praatje maken met andere mensen die ook de camping opgaan. En we kunnen meestal de hele nacht doorgaan. En als het goed is, hoeven we niet te slapen. Als we gaan slapen, dan is er iets aan de hand. Dan is het niet gezellig. Wat verwacht je van Pinkpop 2018? Veel gezelligheid. Veel mensen. Gezelligheid met de groep. Het is altijd fijn om de vrienden weer te zien. Lekker biertje drinken. Genieten van de muziek. Genieten van het weer. Genieten van gezelligheid. Speciale groep of artiest? Nee. Ik vind het altijd wel mooi om Foo Fighters te zien. Maar het programma volgen, dat deden we vroeger, hè? 10 jaar geleden nog. En we kijken wel wat op ons afkomt. Ik heb geen voorkeur. Ik vind alles mooi qua muziek.